RKC-TV reisde onlangs met de selectie naar het trainingskamp in Turkije. Daar ontmoeten wij Celtic-aanvaller Derek Boerichter, die in het recente verleden ook bij Ajax en RKC speelde. Hoe denkt Boerichter terug aan zijn tijd in Waalwijk? Dat ik twee hele mooie jaren daar gehad heb. En soms denk ik er nog steeds aan terug. En ook met sommige jongens heb ik nog steeds af en toe wel contact. Ik heb er echt ontzettend naar mijn zin gehad. En ik denk er positief aan terug. Heeft RKC jou voor een deel zover gebracht als dat je nu bent? Nee, zeker. Ik heb ontzettend naar mijn zin gehad bij die club. En ik denk dat het ook wel een grote voorwaarde moet zijn als je wil kunnen ontwikkelen. En ik heb daarnaast ontzettend goede tijd gehad met Ruud Brood. Fantastische trainer en die heeft me ook zeker beter gemaakt. Als ik denk aan Derek Boerichter in het RKC-shirt in de Eredivisie, dan moet ik aan twee hele mooie doelpunten denken. Groningen, uit. En een hele slimme vrije trap tegen Vitesse. Ja, ik herinner ze allebei nog. Die tegen Groningen was wel ontzettend mooi. Het was wel een wedstrijd die we verloren. Volgens mij was het een bal van Di Gregorio die breed legde op mij en ik vol uithalen uit de vrije trap links boven in de hoek. En die andere was een vrije trap in de korte hoek bij Pietje Veldhuizen. En die wedstrijd wonnen we wel trouwens van Vitesse. En ja, het staat allemaal nog op het netvlies, maar je hebt gelijk, het waren leuke goals. Met wie heb je nog contact of wie ken jij nog van het huidige RKC? Braber natuurlijk, Robert Braber, Van Mosseveld, de keeper Van Dijk, Sander Duits. En volgens mij zijn er voor de rest alleen maar nieuwe gezichten. Na RKC volgde de transfer naar Ajax. Dat ging aanvankelijk zo goed dat Bert van Marwijk jou zelfs in november 2011 opriep voor de selectie bij het Nederlands elftal. Ja, heb je goed. Was natuurlijk ontzettend een mooi moment. In het begin zat ik bij de voorselectie en uiteindelijk vielen een paar jongens af en toen zat ik ook nog in de definitieve selectie. Toen heb ik hem ook gemeld in, Noordwijk volgens mij, ja. ik moest helaas afwaken met een blessure, want ik had net die wedstrijd daarvoor tegen Utrecht een schop in mijn rug gehad. Het was al een zwakke plek, maar op dat moment brak waarschijnlijk een bordje in mijn rug en toen was het helemaal klaar, toen kon ik normaal niet meer voetballen. Hoe is het en hoe bevalt het bij Celtic? Ja, leuk. Ik heb het reuze naar mijn zin. Ik heb een mooie woning in Glasgow, een mooie buurt. De stad zelf is geweldig, de mensen zijn ontzettend leuk en de club zelf, ja, dat is fantastisch. Dat moet ik een keer meegemaakt hebben, zo'n wedstrijd. Ja. Heb ik begrepen dat RKC helemaal nog niet uit je hart is, want je hebt een vriendin en niet zomaar eentje en die woont om de hoek van Waalwijk. Ja, toen heb ik haar nooit ontmoet, ze komt uit Drunen. Toen had ik haar inderdaad nog nooit gezien, maar... Ze is ex-Miss Nederland. Ja, klopt, ja. 2013 was ze Miss Nederland. De mooiste vrouw van Nederland heb ik haar aan haar geslagen en daarnaast ook nog de meest lieve persoon ook nog, dus ik doe het dubbel op goed.